bij In Gesprek met de Stad. Mijn naam is Fiona Versluis en naast mij zit... Ik ben Diggy Rad, hallo. Welkom, goedenavond, leuk dat je er bent, Diggy. Yes. In Gesprek met de Stad is een initiatief van de Bibliotheek aan Zet in samenwerking met RTV Dordrecht. En vandaag hebben wij weer hele interessante gasten aan tafel zitten en gaan wij het hebben over Kitty Kottie in Dordrecht. En we zitten natuurlijk in het fantastische Café Américain in de Stadsbibliotheek in Dordrecht. Welkom allemaal. Ik ga mijn gasten eens even aan, aan ons voorstellen. Rechts van ons zit Roan van der Stel, historicus. Welkom Roan. Dankjewel. Leuk dat je er bent. Daarnaast zit Sergio Geel. Toch? Zo moet ik het zeggen. Ja, ja. Gomez. Yellow, a.k.a. Juan. Alles. Een man van veel namen. Yes. Super tof dat je er bent vandaag bij ons in gesprek met de stad. Thanks for having me. En als laatste, Sydney Breidel. Welkom ook hier vandaag bij ons in de bibliotheek. Leuk dat je met ons hier aan tafel wil zitten om het te gaan hebben over Kitty Kottie. Ik heb wat boeken meegenomen. Ja, dat heb je als je in de bibliotheek zit. Heb je ook allemaal gelezen of niet? Nee, maar ik zat er wel naar te kijken en dacht, oeh, deze is interessant. Jij gaat hiermee beginnen, denk ik, hè? Ja, die vond ik wel heel dik. Ik vond deze eigenlijk... maar nee, ja, het is zeker echt heel interessant. Wat we dus ook doen, wij zetten ze straks allemaal daar in de gang in de bibliotheek. Dus voor alle mensen die willen een boek komen halen, heel makkelijk. Maar laten we eens even beginnen, want Kitty Kottie, ja. Sydney, leg het eens even uit voor de mensen die nog niet weten wat het betekent. Oké, okay. Kitty Kottie betekent letterlijk vanuit Surinaamse taat ketenen verbroken. Dus verbroken ketenen. Het woord zegt al, het gaat over het afschaffen van de slavernij. Op Kitty Kottie herdenken we op 30 juni de slachtoffers van de slavernij. Ja. En 1 juli vieren we de vrijheid. Dus eigenlijk is het soortgelijk aan 4, 5 mei. Ja. Herdenken en dan met elkaar lekker vieren dat we vrij mogen zijn. Ja. In mijn familie... staan wij, ieder jaar staan wij stil bij de slachtoffer van het slavernijverleden. Dat vieren jullie dan in de familie? Of in de familie. Vieren. Jullie komen dan bij elkaar in familieverband? Ja. En wat of doen gewoon, jullie dan? Dan doe je bepaalde rituelen. Dus dan eet je bepaald voedsel. Wat de slaven vroeger ook aten, toch? Ja, tot slaafgemaakte mensen aten aardvruchten. Dus echt cassave, banaan en gedroogde vis, bakkeljauw. Mm-hmm. Kennen de meeste mensen wel. En ik heb ook gehoord dat ze dat op heel veel plekken tijdens 1 juli ook gratis uitdelen, toch? Aan ja, klopt dat? Dat is een initiatief wat volgens mij is in Rotterdam of in Amsterdam gestart. Ja. Dat maar, hebben we dit jaar nog niet hier, maar nee. Wie weet, ik vind het wel heel mooi. Volgend jaar zou, wel. Ja, zou heel tof zijn. Ja, het is dus het is echt bij elkaar komen, de slachtoffers herdenken en eigenlijk ook elkaar in de kracht zetten van ondanks dat verleden zijn we hier toch. En dat we nog op een soort van verbindende manier elkaar... dat we oplifting zijn naar elkaar toe. Yeah. En dat doe je echt alleen met familie of dat is ook de... Nee, ja, familie in die zin, het is bij mij thuis. Maar bij mijn moeder thuis staat er bijvoorbeeld ook een kaarsje en een glas water. En alles wat erbij hoort. Mm-hmm. Bij mijn zus staat dat. En we komen bij elkaar, vrienden kunnen aansluiten. Yeah. Iedereen kan eigenlijk aansluiten. Want het gaat erom dat je het met elkaar doet. Yeah. Ik denk dat nog niet... goed geland is bij mensen omdat er gedacht wordt Kitty Kottie is voor Surinaamse mensen, maar Kitty Kottie is voor de mensheid, zeg maar. Ja, mm-hmm. Voor iedereen. Ja, voor iedereen. Ja, want ik heb ook gelezen dat het vooral inderdaad mensen denken dat het alleen voor Suriname is. Ja. Maar dat is toch eigenlijk niet zo, want ook, het is toch ook voor de Antillen? Ook voor de Antillen inderdaad. Ja. Kitty Kottie... betekende ook gewoon voor dat hele gebied daar, mm-hmm. ook de Caribische eilanden, eigenlijk het moment van vrijheid. Ja. Dus dat slaat ook over naar de Antillianen, de Arubanen, noem maar op, Sint Maarten.
Ja. Dus wij herdenken dat ook op onze eigen manier. Ja, want inderdaad. Want jij komt van de... ik ben van Aruba. Ja. Ja. Hoe vieren jullie het? Hoe herdenken jullie? Want jullie doen hetzelfde ook, de ene dag herdenken en de andere dag vieren? Niet echt een feesttraditie, maar we herdenken het wel. Mm-hmm. En wij hebben zelf op de eilanden hebben we Dia de Bandera, dat betekent de dag van de vlag. En dan eren wij eigenlijk onze vrijheid en onze onafhankelijkheid en ook van het slavenverleden. Ja. En op Curaçao hebben we ook een soortgelijke held, de Yetula. Die streedt ook voor onze vrijheid. Ja. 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 Dus Kitty Kotti omvat eigenlijk al die... Maar heel veel mensen denken cultuur, dat het zeker. Eigenlijk vaak toch alleen maar... maar het is veel breder dan dat. Ja, zeker. Dus dat. Ja, het zijn gewoon... zeg maar, die herdenking, dat onrecht en mensenhandel eigenlijk, het ontnemen van rechten van mensen, dat gaat over al die zwarte gemeenschappen, gemeenschappen van kleur, die hebben eigenlijk hetzelfde verhaal in de basis, maar toch een andere weg gevonden. Want bijvoorbeeld Tula was een vrijheidsstrijder. Die heeft heel veel gedaan voor op dat kleine eiland om mensen vrij te maken. Maar als je dan naar Suriname gaat kijken, wat een land is wat 5 keer zo groot is als Nederland, daar heb je ook vrijheidsstrijders gehad, maar die hebben een soort van, het ging ook om vrijheid, maar die hebben een hele andere weg moeten bewandelen om die vrijheid voor iedereen voor elkaar te krijgen inderdaad. Ja. En waar ik ook nog even door was, want... In 1863 heeft Nederland de emancipatiewet ingebracht, dus werd het afgeschaft. Maar toen moesten mensen nog 10 jaar in dezelfde omstandigheden volgens mij blijven werken. Dus eigenlijk tellen we pas van 1873. Officieel wel. We hebben wel, net als dit wat ik hier aan heb, daar staat... bijvoorbeeld staat er nog, emancipatie staat er nog 1863 op. Ja. Omdat dat is ons meegegeven van joh, 1863 was het klaar. Ja. Maar is eigenlijk al in de wet ingevoerd. Ja, dat was gewoon op papier. Ja. Er werd natuurlijk niet gekregen wat waar nog deed. Maar als je dan nagaat dat mensen nog 10 jaar door moesten werken. En dan moeten we ook niet vergeten dat na die 10 jaar kwamen er andere vormen van slavernij. Koloniale dwang. Ja. Ja. Je ziet eigenlijk, als je kijkt, 1863, de afschaffing, is ook puur gericht op dat het niet negatief zou zijn voor de plantage-eigenaren. Dus zij kregen ook een schadevergoeding en de tot slaaf gemaakte mensen kregen geen schadevergoeding. En wat zij kregen is eigenlijk voortzetting in een systeem van koloniale dwang en onvrijheid. En wat je eigenlijk ziet is dat de afschaffing van de slavernij wordt als eindpunt neergezet. Terwijl slavernij onderdeel is van een keten van onderdrukking. En het heeft ook met elkaar te maken, want daarna kwamen natuurlijk contractarbeiders uit Java, India en China. En je ziet dat al die vormen van onderdrukking dezelfde kern hebben. Ja. En je kan zeggen tot op de dag van vandaag. Ja, hedendaags racisme, daarvoor is de basis in die periode gelegd. Ja, dus ja, wat nou? Ja, weet je kan op een gegeven moment zeggen, het is klaar, maar dat is dus helemaal niet zo. Nee, en ik denk ook dat het is klaar is heel makkelijk om te zeggen. Kijk, als wij het over de Tweede Wereldoorlog hebben, vinden we het heel normaal dat er wordt gezegd van, trauma wordt van generatie op generatie doorgegeven. Maar als het gaat over het slavernijverleden, dan is het opeens een eind en dan voelt niemand iets meer. En dan geldt dat niet. Dus daarin zie je ook die scheve verhouding. Ja. Dat heel anders wordt benaderd, zeg maar. Ja. Oké, en toen? Want dat is ook even interessant. Hoe zijn jullie, want jullie hebben met z'n tweeën heel veel werk verzet in Dordrecht. En nog steeds, want jullie zitten hier het stokje tussen je ogen. Want jullie hebben het enorm druk. Dus wij zijn heel erg blij dat jullie vandaag bij ons aan tafel wilden zitten. Ja. Maar hoe hebben jullie elkaar ontmoet? Ja, wij hebben 2,5 jaar geleden.
theatermaker Temba Smits, van Theater Tortilla, die heeft een film gemaakt, een drieluik, over Kitty Kottie, zeg maar. Suikerstad heet het. Suikerstad, ja. Ja. Volgende woensdag wordt er ook wordt in de bibliotheek. Ja, wordt hier uitgezonden. Ja. Temba was de theaterdocent van mijn zoon. En ik had daarvoor, voor Suikerstad, had ik bij een Black Lives Matter evenement gesproken. En daar was Temba ook. Toen heeft Temba mij gevraagd van, joh, wil je de avond aan elkaar praten? Wil je host zijn? Dus dat heb ik toen gedaan. Dat was in de movies, hè? In de movies, ja. Met eten erbij? Ja, eten. Dus eigenlijk was het een soort van mini-herdenking en viering. En het was in de coronaperiode, dus er konden niet zoveel mensen in de movies. Eigenlijk was hij gepland op 1 juli. En ik zeg, maar eigenlijk is herdenken op 30 juni. Dus toen konden we gelukkig 2 dagen krijgen. En daarna heb ik nog met 3 dagen met scholen, met klassen, met jongeren hebben we die film bekeken. En daarna gewoon het dialoog aangaan. En op een van die avonden zat Rowan in het publiek. En die heeft mij gewoon een berichtje gestuurd met de vraag van, joh, is er iets in Dordrecht rondom Kitty Kottie, rondom een jaar verleden? En ik kon dus zeggen van nee, dat is er niet, want ik ben een echte import-Dordtenaar. Dus ik woon hier echt mijn hele leven zowat, op 1,5 jaar na. En zo zijn we eigenlijk in gesprek gegaan met elkaar. En het klikt ook gewoon qua gesprek. En toen hebben we gezegd van joh. Ja, dat is gewoon, dat is mooi voor het verhaal. Ja, inderdaad. En toen dachten jullie, let's go. Wij gaan het dus even veranderen in Dordrecht. Ja, nou, het begon eigenlijk, Rowan die had het idee van, joh, onderzoek doen, toch? Ja, het begon, hiervoor ben ik in Rotterdam actief geweest. Ja. En heb ik voor een publicatie, het heet volgens mij Gids Slavernijverleden Nederland, heb ik een aantal locaties uitgezocht voor Rotterdam. En toen dacht ik van oké, Suikerstad is het eerste keer dat er hier iets in de stad wordt gedaan. Mm-hmm. En toen dacht ik van ja, er staan mensen, er is een organisatie. Dus ik was heel erg benieuwd van ja, wat voor stappen gaan jullie nemen, waar zijn jullie mee bezig? Mm-hmm. En toen zijn we eigenlijk begonnen met een digitale kaart via Mapping Slavery. Met allerlei locaties. En toen dachten van oké, eigenlijk moet er gewoon een onderzoek komen. En dat is eigenlijk meer omdat wij weten dat Dordrecht gewoon een rol heeft gehad in het slavernijverleden. Maar er is een onderzoek nodig om dus onderuit te halen dat mensen blijven zeggen van waar zijn de feiten? En want dat waren de geluiden die je hoorde? Nou, je ziet, mensen trokken het in twijfel? Zeker. Je ziet echt dat op het moment dat er geen onderzoek onder ligt, dat zie je eigenlijk in alle steden, dan gaan dus veel partners niet bewegen. En dan gaan bijvoorbeeld ook overheidsinstanties, die gaan niet bewegen tot er geen onderzoek is. Laten we het even voor hier zo houden. Het is heel interessant, want we gaan er zo meteen gaan we hierop verder. Want Sergio, ja, ik heb jou ook gevraagd om vandaag. Ik ga wat moves gooien. En je hoort het. Ik had weer voor iets heel anders gevraagd hoor. Okay. Nee, want je bent ook artiest. Klopt. En je mag vanavond, vandaag voor ons 2 keer optreden. Dus, Is maar leuk. Ja. En volgens mij is jouw eerste optreden is Spoken Word. Ja. Een kleine voorstelling. Sergio Gomez, ik ben muzikant, artiest. Vast contract heb, ben ik een docent. Ik geef het vak burgerschap op het Da Vinci College hier in Dordrecht. Oh, leuk. Dus, super. Dit onderwerp ga jij straks ook in je klas bespreken? Ja, zeker. Zeker. Ja, dat bespreken we automatisch al eigenlijk. Ja. Wat je vooral in de boeken krijgt van de geschiedenis, is dat het is vooral westers geschiedenis. Er wordt heel weinig verteld eigenlijk over de Aziatische landen, de Afrikaanse landen. En een van de hoofdonderwerpen waar ik het altijd over heb bij het vak burgerschap, is eigenlijk de eerste vrouw die in Amerika voor ons opstond, voor de black community. Dat was Rosa Parks. Met een heel kleine beweging dat ze deed. Het niet willen
opstaan in de bus om naar achteren te gaan, waar eigenlijk de donkere mensen altijd moesten zijn. En vanuit daar is er eigenlijk een soort domino-effect ontstaan van mensen die uiteindelijk dachten van, hey, we moeten echt voor onszelf gaan strijden, we moeten voor onszelf gaan opstaan. En daar heb jij, daar gaat dit spoken word ook over? Het spoken word gaat eigenlijk vooral over het ontdekken van jezelf, waar je vandaan komt. De roots, de wortels. Back to the roots. Heel belangrijk. Nou, mag ik je vragen om naar jouw plek te gaan, ja, om zeker. Het ons te horen te brengen? Nou, spoken word, dames en heren. Ik vind dat we toch wel even een klein applaus moeten geven voor Sergio. De antwoorden liggen in de wortels. De antwoorden liggen in de wortels. En het was een hele lange route om te vinden wie ik was, om te vinden wie ik ben. There's a war going on. En ik ben aan het schuilen van de socials en mijn friends, want wat heb ik deze dagen aan de socials en mijn friends? Raised by wolves. Maar ik ben mijn pack verloren in de land of the lost. Ben ik mezelf geworden, geef een prijs aan God. Maar never laat hij iets van zich horen aan. Ze zien de sigil en de logos op mijn vest. Kompas in mijn hand. Draag mijn score net een Boy Scout button. Breek brood bij de Holy Supper. Ben gedamaged, maar de schade only make me tougher. Lost boy set stoppen. Ze zien de sigil op mijn vest. Kompas in mijn hand. Draag mijn score net een Boy Scout button. Breek brood bij de Holy Supper. Ben gedamaged, maar de schade only make me tougher. Lost boy set stoppen. Dit is voor die kids zonder parents. Dit is voor die kids zonder affection. Dit is voor die kids die bang zijn in het dark. En niemand om hen heen om ze te helpen, om ze wijsheid in te brengen. Allemaal boys pakken diploma's, maar geen werk. Vandaar dat ze die pure moeten mixen tot in. Ik zeg ze liever niet doen. Mijn moeder kan je vertellen wat drugs doet met het leven van een mens. Ze haten de streets en de melanin. Ze haten de kleren die we dragen omdat het onze community represent. Al sinds de morning bezig met wat een ander van je denkt. The man will is by the externals, never eerlijk met zichzelf. Dus mij kan je niks wijs komen maken. Als je niet weet wie je bent, je schudt je hoofd en knikt. Maar begrijp niet wat ik zeg. Al die stemmen in mijn hoofd, ik ben in gesprek met mezelf. Al die stemmen in mijn hoofd, ik ben in gesprek met mezelf. Dus ik... Free my mind, free my soul. Alles wat ik voel, ik let go. Want de antwoorden liggen in de wortels. De antwoorden liggen in de wortels. Dank jullie wel. Wow, ik ben er eigenlijk gewoon een beetje stil van. Netjes, netjes, netjes. Nice, nice. Ja, toch? Ja. Mooi, dank je wel daarvoor. Hey, we waren even gebleven bij Rowan. Ik kom zo nog even bij jou terug, bij de jongeren, want dat is ook heel interessant. Ja. Jij had het onderzoek moest gedaan worden, want dan pas denken de mensen en vinden de mensen en de instanties en de overheden van hey, er is hier iets gebeurd en daar gaan we mee aan de slag, om het maar even heel kort... Dus ze moeten de feiten nodig hebben, zeg maar. Ja. Ja, dat is het. Je ziet dat ze de feiten nodig moeten hebben en het is ook een soort van, je haalt een argument weg, hè, dat je zegt van, is het op feiten gestoeld? Ja. En je ziet eigenlijk dat dat ook een beetje een ontwikkeling is in geschiedenis, hè? Want alleen feiten doen ertoe en orale tradities en orale verhalen die zijn, die doen er niet toe. En dat is eigenlijk wat je in al die ontwikkelingen ziet in steden. En dan zie je ook nog vaak dat het veel witte, mannelijke historici zijn. Dus je moet je afvragen van voor wie wordt dat onderzoek dan gedaan? En dat was een van de belangrijkste uitgangspunten van ons onderzoek, dat het moet toegankelijk zijn. Dus het mag geen boek van 40 euro zijn, het moet gewoon digitaal of in een toegankelijke vorm ook qua informatie, want ja, hele dikke pullen. Die informatie moet gewoon voor iedereen zijn. Dus, en wat hebben jullie gemaakt nu?
We hebben nu een wandelgidsje gemaakt met locaties door de stad. Verhalen van Dordrecht. Een mooi kaartje in het midden en dan kan je een wandeling maken langs panden. En dan staat er een verhaal bij hoe dat eigenlijk verbonden is met koloniaal verleden en slavernijverleden. Dat is digitaal. Nice. Die is nog niet digitaal. We hebben zeg maar op Mapping Slavery, dat is digitaal, kan je gewoon kijken. En we hebben dan een gidsje waar mensen mee kunnen lopen. En die kan je in de Dordtse boekenwinkels halen. En anders bestellen bij Historisch Platform Dordrecht, of bij ons inderdaad. Ja. Dat is mooi, zo leer je ook nog wat over de stad. Kost het gidsje? €4,95. €4,95? Ja. Kapsalon is nog duurder tegenwoordig. Dat is grap. Ken je prijzen? Lekker man. Ja, dat is wel echt, maar dat wilde je ook graag. En dat het laagdrempelig is, zodat mensen het gewoon zoiets hebben van, nou, €4,95 is inderdaad goedkoper dan een kapsalon. Dus ik haal dat. Misschien tof om met je leerlingen een keer te doen. Ik heb de digitale versie heb ik bekeken. Ik vond dat al super interessant. Ja. Zoveel panden. Het is heel veel, hè? Ja, dat is ik zag er een beetje van. Sinds ik met Rowan samenwerk, ik wist veel, hè? Gewoon vanuit mijn eigen interesse en mijn eigen familielijn, zeg maar, mijn cultuur. Maar toen ik met Rowan werkte, dan soms besef je van waar we mee bezig zijn, dat is maar zo'n klein stukje van het hele verhaal. Ja. En moet je nagaan hoe lang wij al bezig zijn. Ja. En dat is ook, en het is ook heel veel informatie. Want is het nu af? Nee, wat we eigenlijk, we willen nu wel met de gemeente in gesprek. Om te zeggen van ja, wat er moet komen is een publiekstoegankelijke publicatie. Zoals Rotterdam en Amsterdam, die gewoon gratis beschikbaar is, digitaal en in een boekje. Mm-hmm. En daar gaan we in augustus het gesprek over voeren. Want wij zijn van mening dat de gemeente daar een actieve rol in moet hebben. Dat hebben we vanaf het begin eigenlijk gezegd. Hè. We zijn met verschillende partijen in gesprek gegaan en hebben altijd gezegd, wij willen geen geld of grote budgetten om ergens aan uit te geven. We willen dat jullie een actieve rol innemen. Omdat... En dat gewoon ook dragen. Gewoon. Ja, dragen en de stad zeg maar dat geven. Zeg maar. Zoals dat je heel veel andere dingen als gemeente aan een stad geeft, aan je bewoners. Juist. Ja. Oké. Ik was echt, dat ik dacht, jeetje, wat is het veel. Ik schrok er inderdaad wel een beetje van. Dus ik ga hem zeker, laten we afspreken dat we met elkaar gaan lopen. Ja, ik wil hem zeker wel lopen. Ja, toch? Is het dan ook echt dat je bij gebouwen komt, beelden ziet, waar informatie bij staat, wat eigenlijk heel veel mensen niet weten. Informatie krijg je eigenlijk. Ja, ik heb bijvoorbeeld jaren geleden het boek Roofstaat gelezen. En als je dat boek leest en je loopt door Amsterdam, dan schrik je eigenlijk wat je allemaal ziet en wie je ook allemaal ziet en wat die mensen allemaal hebben gedaan. Dus ik bedoel, je loopt daar elke dag langs het station en je loopt elke dag langs een man die eigenlijk gewoon meerdere massamoorden op zijn naam heeft staan. En ja, als je het niet weet, dan kijk je naar boven en denk je, mooie architectuur daar, mooi stukje Amsterdam. Ja. Weet je, maar ik heb dat ook heel vaak gehad. Ik denk, dat is een mooi gebouw, man. En nu kijk ik echt naar het gebouw en denk ik, damn, son. Weet je, ik heb precies verteld. Er zijn een aantal gebouwen die in dit schetsje van Dordrecht staan. Dat vond ik altijd heel mooi. En nu denk ik echt, oh nee. Oh nee, dat kan echt niet. Yeah. Maar eigenlijk, het gebouw, de gebouwen in Dordt zijn heel mooi. Onze stad is heel mooi. Je kan zeggen wat je wil, maar Dordt is een van de mooiste steden in Nederland, vind ik zelf. Word. Maar, Dat is ook iets waar we altijd een soort van balans in zoeken. Je kan het verhaal vertellen zonder er enorm ongemakkelijk bij te worden. Het is gewoon geschiedenis. Wij kunnen aan geschiedenis helemaal niks meer aan veranderen, want het is gewoon feitelijk gebeurd. Maar we kunnen wel aan de doorwerking van die geschiedenis, of de les trekken uit die geschiedenis en dat gewoon meegeven aan onze kinderen. Nou ja, dat. Weet je, vertel het gewoon door, inderdaad. Ja. Vertel gewoon het verhaal van wat daar is gebeurd, toch? Ja. Ik bedoel, laten we er niet zeggen van, nou ja, dat willen we niet weten, dat gaan we niet vertellen, want dat, weet je, want dat is volgens mij wat, nou ja, vaak ook wel een beetje heersen. Van, nou ja, dat willen we allemaal niet weten, want... Ik denk dat we nu wel in een tijd leven dat de jeugd er echt naar vraagt. Ja, de jeugd ja, zeker. Ja, de jeugd maar, wel, maar de oudere generatie... Je ziet dat daar een beetje, moet ik dat zeggen? Wat ik nooit zo goed begrijp is dat, en dan praat ik even over witte mensen, dat ze gelijk in de ongemak schieten. Kijk,
ik kan me best voorstellen dat als jij altijd vrij door de maatschappij hebt kunnen vlieren, fladderen en opeens bewust moet worden van je positie in de maatschappij, dat je even denkt van oké, maar als je gelijk in de verdediging schiet, dan houdt dat gesprek ook op. En je kan ook gewoon luisteren. En als je luistert, dan komt er gewoon een gesprek op gang. En dat zie je nu vaak, dat mensen in emotie schieten. Ja. En dan, houdt het op. Ja. En dan wordt er ook niet meer naar elkaar geluisterd? Zeker niet, nee. En dan wordt het eigenlijk een heel raar, vervelend een gesprek wat je eigenlijk zou moeten stoppen. Want dan gaat het eigenlijk nergens. Nou ja, en wat daar ook best wel kwalijk aan is, is dat eigenlijk als dat gebeurt, is dat ook vaak bij mensen van kleur of zwarte mensen. En die gaan dan emotional labor doen voor witte mensen. Dus worden ze dubbel geraakt. Terwijl witte mensen moeten hun werk gaan doen. Dat hebben wij ook nog steeds in gesprekken soms. Dat er van mij iets anders wordt verwacht dan van Rowan. Of het gesprek wordt met Rowan gevoerd in plaats van met mij. Serieus? Ja. Dat hebben jullie meegemaakt in het organiseren van alles waar jullie nu mee bezig zijn geweest. Ja, maar je ziet gewoon dat er op allerlei vlakken wordt er eigenlijk geprobeerd om van ons een soort van hobbyclubje te maken. Dus dat zit hem in het feit dat er wordt met mij gepraat of er wordt in mails wordt er één iemand wordt benaderd. Het zit erin dat Sid, die is de vertegenwoordiger van de community, van heel de Surinaamse gemeenschap. Ja. En bij mij, ik word ook niet serieus genomen als historicus. Want tegen mij wordt gewoon gezegd van, als je meneer de Jong bent, dan komt het eigenlijk wel beter over. Dus een jonge vrouw als historicus, die dan ook nog niet de standaard historicus helemaal ondergetatoeëerd, dat nee. Ja. Wow. Dus de stigma's. Dus nog steeds taboe eigenlijk. In een vorm. Ja. Nou, wat ik vooral merk in onze stad, wat ik jammer vind, is dat het heel klein gehouden wordt. Er wordt echt, kom je met feiten en al breng je de noodzaak over. Mm-hmm. Van, wij hebben dit nodig als gemeenschap om meer historisch onderzoek te doen, om echt stil te staan bij Kitty Kotti, om slavernij te erkennen, om een moment te creëren voor mensen om met elkaar stil te staan. Dat er een beetje het idee is van, joh, maar dat is niet echt nodig. Van, joh, het gaat toch lekker hier in Dordt. Het is een beetje zo'nzelfde opmerking als dat ik het heb over anti-zwart discriminatie en dat een wit persoon tegen mij zegt van, ja, maar ik accepteer je toch? Dus net of dat mijn doel was. Ja. Dat ik zeg van, oké. Okay. Nu hoef je niet meer, dus dan hoef je niks meer. Ik accepteer toch. Maar gewoon door dat te zeggen al, dan doe je dit, zeg maar, als wit persoon. Dan ga je jezelf boven een persoon van kleur zetten. Ja. Ja, en hoe vaak wij niet gewoon niet professioneel worden genoemd. Of er moet dan iemand bij een onderzoek om dan te laten zien dat het dan wel een lading heeft. En dan denk ik echt, ik wil al die mensen uitnodigen om te doen wat wij doen naast ons leven, werk en noem maar op. En dit hebben we opgezet. Ga dat maar eens doen. Ja. Ja. En nou, dan hoor ik je op dat een moment. Een goede. Ja, nou zeker. Dat. Oh jeetje. Dus het is een beetje. Jullie zitten er denk ik een beetje dubbel in dan. Aan de ene kant zie je prachtige ontwikkelingen. Zie je partners die ons echt fully steunen. En dat is eigenlijk waar we op bouwen. Mm-hmm. Daar halen we onze kracht uit. En ook natuurlijk onze vrienden en familie die ons supporten. En we lachen heel veel. Ja, we zeiden vandaag nog, we lijken wel een soort van, hoe noem je dat? In een moment ben je boos om iets, ander moment vier je iets, ander moment ben je helemaal totaal levenloos, energieloos. Ja, want jullie worden wel een beetje geleefd. Ja, want heel even kort zeg maar, want je gaf net al aan van nou, de 30ste is de herdenking en de 1ste is de viering van de vrijheid. Ja. Maar jullie hebben volgens mij ervoor gekozen om in Dordrecht gewoon een hele maand aandacht te besteden aan dit onderwerp. Dus jullie hebben je ook wel wat op de hals gehaald, volgens mij. Ja, maar dat was het. We begonnen eigenlijk met onderzoek. Hè? Dat was onderzoek, publiekstoegankelijk onderzoek. En toen was van, ja, maar eigenlijk zouden we wel een herdenking moeten doen. En toen vorig jaar wilden we dat al opzetten, herdenking. Toen hadden we bedacht, we gaan dat gewoon zelf doen. We gaan gewoon ergens in het park mensen oproepen. En toen dachten we, ja, maar stel dat het dan heel groot wordt, dan weet je wel. Ja, maar dit is echt vanaf januari of zo, zeg maar, gegaan. Dat wij dachten van, nou oké, dan heb je. En toen kwam dus ook het hele verhaal van die expositieruimte erbij. Allerlei partijen kwamen aankloppen. En ja, toen is het wel echt een beetje bigger geworden. Ja, maar ook wel weer heel gaaf, toch? Zeker weten, ja. Ja, want toen, omdat er zoveel partijen kwamen, toen hadden we bedacht van, joh,
we willen ook dat iedere samenwerkingspartner van ons, en, hè, dat die ook iets opzet en dat daar ook aandacht voor is. Dat je niet alles op één dag gaat proppen, dat we het gewoon uitsmeren over de hele maand juni. Zo is dat eigenlijk ontstaan. En ook onze eigen expositieruimte is daar ook, hè, via onze samenwerkingspartner. Want, vertel even dan, waar is jullie expositieruimte? In het Augustijnhof, nummer 15. Op de eerste verdieping van het kenniscentrum. En daar kan ik gewoon zo binnenstappen? Ja. Aanstaande zaterdag is de officiële opening. Dus we zijn bezig met het inrichten en het helemaal mooi maken en alles. Dat mensen gewoon binnen kunnen komen. Die kunnen gewoon binnenlopen. En daar hebben we een hele mooie expositie gemaakt waar echt de focus ligt op de vrijheidsstrijders. Op de kracht van ons voorouders, zeg maar. Of mijn voorouders, familieverhalen en een stukje toekomst. Waar willen we naartoe met z'n allen? Dat houdt die even vast, want dat vind ik inderdaad een hele interessante, want waar willen we naartoe met z'n allen? Ja. Sergio, we zijn weer bij jou aangekomen. We mogen weer van je gaan genieten, echt. Dan kan je even lekker uitrusten en dan kunnen we even luisteren naar Sergio. En dan gaan we daarna gewoon weer verder met het gesprek. Sergio, je gaat weer voor ons optreden en we gaan nu luisteren naar. Neem ons eens mee. Ik ga jullie meenemen naar een mooi nummer. Het heet The Book of Love. En het gaat eigenlijk over de liefde tussen een zwarte en een witte vrouw. Ja. Dat eigenlijk in die tijd, van slavernijtijd, maar laat me zeggen zelfs 60 jaar geleden, eigenlijk heel iets aparts was, heel iets bizars. En dat werd tegen alle kanten tegengehouden. En daar gaat het eigenlijk over. Ja. Nou, wij gaan enorm genieten en jou een heel hard applaus geven. Ga weer lekker naar je plek. We gaan weer genieten van Sergio met zijn nummer The Book of Love. Zeg ik goed, toch? Yes. En mijn naam is Geel, a.k.a. Juan del Sol. Want overal waar ik kom schijnt het zonnetje in huis. En ik ga jullie meenemen in het verhaal van The Book of Love. Jullie kunnen lekker meeviben, meedansen. Geniet ervan. Yeah. What you gonna do for love? 'Cause you got everything, but you won't give up. What you gonna do for love? 'Cause you got everything, but you won't give up. A panic your reflection, happy my attention, zoeken naar redemption. Al ben je vaker absent, streven naar perfection, zet het om in action. Al ben je vaker, heb je mij de zoeken naar redemption. Al ben je vaker absent, streven naar perfection, zet het om in action. What you gonna do for love? 'Cause you got everything, but you won't give up. What you gonna do for the love? 'Cause you got everything, but you won't give up. En het is een hele lange route om te zijn wie je bent. Maar als je diep van binnen kijkt, dan ben je van goud. Dus blijf vooral diep van binnen kijken. En je gaat het goud vinden in jezelf. What you gonna do for the love? What you gonna do for the love? Wat ga je doen als je alles hebt, maar de wereld zijn waar? Over kleuren en ras, over rechts en arm. Het maakt niet uit bij je verlaag sociale of hogere klas. What you gonna do for the love? What you gonna do for the love? Wat ga je doen als je alles hebt, maar de wereld zijn waar? Over kleuren en ras, over rechts en arm. Het maakt niet uit bij je verlaag sociale of hogere klas. What you gonna do for love? 'Cause you got everything. Ik heb Ariane Soye in de back. Ik kon er vandaag helaas niet bij zijn, maar ze support me hier, in de mind, in de geest. But you won't give up. Al ben ik jouw reflection, heb je mijn redemption, zoeken naar redemption. Al ben je vaker absent, streven naar perfection, zet het om in action. Al ben ik jouw reflection, heb je mijn attention, zoeken naar redemption. Al ben je vaker absent, streven naar perfection, zet het om in action.
Wat je kon doen voor de love, wat je kon doen voor de love. Wat ga je doen als je alles hebt, maar de wereld zijn waar. Over kleuren en ras, over rechts en arm. Het maakt niet uit bij je verlaag, sociale of hogere klas. Wat je kon doen voor de love, wat je kon doen voor de love. Wat ga je doen als je alles hebt, maar de wereld zijn waar. Over kleuren en ras, over rechts en arm. Het maakt niet uit bij je verlaag, sociale of hogere klas. Wat je kon doen. Dank jullie wel. Mijn naam is Sergio Gomez, a.k.a. Gil. En ik wil jullie hartelijk bedanken dat ik hier mocht staan vandaag. Love naar jullie al. Nou, wederom, dank je wel. Het was weer... Jullie ook bedankt. Super. Ja, toch? Ja. Hey, ja, de toekomst. Ja, wat zou jij voor de toekomst willen? Ja. Kijk, ik vind het wat belangrijk is dat als je gaat kijken naar cultuur, mensen vinden het woord cultuur enorm eng. Want cultuur betekent altijd de ander. Terwijl cultuur is eigenlijk heel erg mooi. Hoe mooi is het dat mensen verschillend zijn? Onze verschillen, dat maakt ons uniek en mooi. En we kunnen bij elkaar lenen en kijken en noem maar op. En ik vind dat wij binnen, laten we zeggen, de gemeenschap van kleur... dat wij onze jongeren moeten leren om trots te zijn op waar ze vandaan komen. Ja, zeker. Je mag je taal spreken, je mag bepaalde eetgewoontes hebben. En dat geldt niet alleen binnen gemeenschappen van kleur, maar ook bij subculturen. Maar dit moet niet alleen vanuit huis komen, dit moet ook op scholen landen. Op alle plekken, toch? Ja, eigenlijk. En zeker op scholen en we gaan... Sportclubs. Ik merk wel dat, ik werk op basisscholen vooral en ik merk dat het daar wel echt, als ik op een basisschool kom en ik praat met die kinderen, dan hoor ik heel vaak, oh, je bent echt goed met die kinderen praat. Dan denk ik, ja, weet je, het is niet zo heel moeilijk als je even in Carlos verdiept, die half Turks is en half Pools is en uit de wijk komt waar alleen maar Antilliaanse mensen wonen. Weet je, ik bedoel, als jij ook maar een klein beetje weet, van al die culturen is het niet heel moeilijk om Carlos te begrijpen, zeg maar. Dat is het probleem ook, weet je, we kijken altijd meestal naar de buitenkant, naar de praktijken van mensen, maar als je gaat kijken naar elke cultuur, echt naar de waardes, dus de kern van een ui eigenlijk, de waarden, zijn dat allemaal hele mooie universele waardes. En hebben we eigenlijk allemaal dezelfde waarden. Respect, zeker. Liefde, eenheid vormen, weet je, communicatie, noem maar op. Weet je, en dat zijn de mooie dingen van de mensheid eigenlijk ook. Wat een mooie woorden. En ja, ik vind het echt heel jammer, want ik vind het echt super interessant gesprek. En ik zou hier nog uren met jullie kunnen blijven zitten. Ja, gaan we volgende week gewoon weer verder? Oké. Ja, let's go. Ik vind het helemaal goed. Gaan we doen. Ik hoop dat de mensen het hier ook oké vinden. Ik hoor alleen maar ja. Voor nu moet ik helaas, of moeten we helaas afscheid gaan nemen. Ik wil nog even mijn gasten bedanken. Links van mij is Sydney Breidel. Dankjewel dat je er was. Dankjewel dat ik er mocht zijn. Sergio Gil Gomez, dankjewel voor deze mooie optreden. Thanks for having me. Ik heb enorm genoten. Volgende keer weer. Yeah. En Roman van der Stijl, heel veel succes nog. En dankjewel dat je was. Dankjewel. En bedankt, ben je er volgende keer bij? Ik zal mijn best doen. Oké. Okay. Nou, dat zien we dan de volgende keer wel. Oké. Ja, dit was In Gesprek met de Stad. Een initiatief van de Bibliotheek Aanzet in Dordrecht. In samenwerking met RTV Dordrecht. En ja, zoals je ziet gaan wij in gesprek met de stad. Dit was weer een aflevering. Tot de volgende keer.